Carola Huntling van Rotor Act, de Fooiendag. En jullie spannen je daarvoor in. Waar bestaat jullie actie uit? We gaan vandaag op 2 juni houden we de dag van de fooien. Waarin we het fooien wat binnenkomt bij de deelnemende horecagelegenheden zamelen we in en doneren we aan Stichting Alpe d'Huez. Staat men te popelen om het fooiengeld af te staan? Uiteindelijk is het fooiengeld is een deel van je inkomsten als je in de horeca werkt. Dus ja, popelen, dat denk ik dat een heel groot woord is. Maar mensen vinden het wel een leuke actie en ludiek. En er doen ook meerdere horecagelegenheden aan mee, waardoor je elkaar wel versterkt daarin. Jullie hebben gekozen om de Alpe d'Huez te steunen. Waarom dat doel? Ja, het is in deze tijd, volgende week vindt het evenement plaats, is het heel recent en het leeft heel erg op dit moment onder de mensen. Een van onze clubleden die neemt ook deel aan het evenement, dus die gaat zelf ook daadwerkelijk fietsen. En eigenlijk van daaruit hebben we gezegd van dan willen we als club zijn, als Rotor Act, daar een evenement voor oprichten. Ja. Na de fooien van 14 horecagelegenheden te hebben geteld, staat de stand op 1600 euro. Later deze week maakt Rotor Act de definitieve uitslag bekend. Dat bedrag gaat naar de actie voor de Alpe d'Huez.